toch denken van na 1 dag, weet je, geen seks. Maar toch, het gebeurde, weet je. Wat kunnen we er allemaal aan doen? Het was hartstikke leuk. Hè? 1 dag, boterbloempjes, suikerpruikje. Geneukt. Ja, het was allemaal leuk en aardig. Ja. Ik ben Jurre en ik hou van mijn chick. Ze is heel lief en ik wil haar nooit meer kwijt. Dus ja, dat is het. En later. Kut! Goed niet, Praat! Kijk hoe erg hoofd ik hier heb! Kijk hem go, kut! Het moet een lief meisje zijn, dat ik veel van jongens hou, met een leuk uiterlijk, strak kontje, mooie ogen. Ze moet het even bij jou doen. Ze moet er goed uitzien, ze moet goed gespierd uitzien. Dikke borsten. Nee! Yo!